Ja, het nummer wat mij doet denken aan de Ex on the Beach Villa, dat is zeker Oef van Pook. Boom. Omdat ik op de tweede dag heb aangevraagd of ik dat nummer elke dag, als ik wakker werd, kon horen. En vanaf die dag ben ik eigenlijk elke dag wakker gemaakt met dat nummertje. En op een gegeven moment na dag 7 dacht ik dat ik helemaal gek werd. En dan vervloekte ik dat nummer gewoon. Maar het doet me daar zeker wel aan denken. En als ik dat nummer nu in de club hoor, dan, dan kan ik ook eigenlijk niet eens meer op losgaan. Want ik vind het gewoon echt verschrikkelijk. Het nummer dat mij doet denken aan mijn ergste ex is Dan komt alles goed. Als jij nog van me houdt, dan komt alles goed, dan komt alles goed. Oké, het klinkt echt super raar, maar hij zei ooit tegen mij van dat liedje doet me denken aan u. En nu als ik dat hoor, dan denk ik aan hem. Ook al komt het niet goed, maar het doet me gewoon denken aan hem. Misschien anders dan anderen, maar ik voel mij het fijnst in jouw armen, al lijkt de weg nog lang. Het liedje die ik aan de lekkerste vrijpartij koppel, bij Ex on the Beach. Het nummertje heet Stay With Me, van Young Lad. Vanaf die keer seks. Ja, die Stay With Me, dat iedereen weet wat dat betekent natuurlijk. Blijf bij me. Ja, vanaf die keer seks was eigenlijk diegene wel, eigenlijk soort van verliefd. Althans, ze was gewoon verliefd. En diegene wilde dus eigenlijk gewoon dat ik bij haar bleef. Ja, en het was ook echt wel echt de lekkerste keer seks, dus. Het is het nummer dat ik heb gekozen voor de leukste jongen uit de villa. Is Stay With Me. Ja, ik weet niet, dat nummer doet mij gewoon denken aan hem. Omdat wij dat toen daar zoveel hebben geluisterd, denk ik. En ja, die zegt dan zo van stay with me. En dat we daar zo een koppeltje waren. Schattig! Best against the world. Ze gooien al in dirt, maar ik let niet op die girls. Je kan me laten wachten, girl, van jou heb ik gedaan. Het nummer dat mij doet denken aan de grootste bitch van de villa is Engel Loesoen. Ik kan eigenlijk nog niet zeggen wie het is, want zij is eigenlijk nog niet gekomen. Weg van Loesoen. Weg van Loesoen. Geef heel Engel Loesoen. Oké, dus ze komt eigenlijk toe als een ex. En ik had altijd zo een hele rare vibe bij haar. Het is niet dat ik haar niet leuk vond. Maar ja, ik weet niet, er was iets dat niet klopte. Er was altijd zo'n soort van drama door haar. Dus het meisje waarover het gaat is eigenlijk nog niet aangekomen bij ons in de villa. Dus ja, zeker kijken. Dan gaan jullie het misschien een beetje ondervinden. Weg, kan, loes, loes. Snelle wakker, snelle moeten. Weg, kan, loes. Het nummertje wat mij doet denken aan mijn tatoeages is weer een heel bekend nummertje. Is het nummer Losing It van Fischer. De reden daarvan is omdat op het moment dat ik mijn sleeve heb laten zetten, was dat nummertje net uitgekomen. Je werd echt ermee doodgegooid op de radio. Ik en mijn artiest hebben veel geteld hoe vaak dat nummertje op de radio kwam en dat was echt een hele hoop. Zelf wel genoeg betekenissen, maar het is niet echt om daar één liedje aan te koppelen. Dus vandaar dat ik gewoon dit heb gekozen. De reden waarom ik mijn sleeve heb gezet was gewoon eigenlijk heel spontaan. Ik dacht ik ga nu naar de shop en toen heb ik eigenlijk gelijk 6 afspraken ingepland. En binnen een half jaar zat hij er eigenlijk helemaal op. En voor de rest heb ik hier nog een tatoeage. En hier in de binnenkant van mijn lip, maar je ziet het niet meer echt goed. Maar er staat losjes. Als ik wil trouwen, of als ik later ga trouwen, ik wil normaal niet trouwen, zegt niks voor mij. Dan wil ik Can You Feel The Love Tonight horen op mijn trouw. Can you feel the love tonight? How it's late to rest. Trouwen zegt niks voor mij. Ik ben helemaal niet zo voor van die tradities. En ik weet niet, moest ik trouwen op een eiland? Ja, dan misschien wel.